gaat met pensioen? Dat geloof ik pas als ik het zie. Van Plankton, ouwe softie die u bent. Dat had je gedacht. Ik vertrouw Plankton nog niet zo ver als ik hem kan gooien. Daarom gaan wij die kleine enge schaduw om te kijken wat hij van plan is. En nu ga ik genieten van mijn pensioen. Zie je wel, Knully? Plankton voert iets in zijn schild. Ik vet dat dat allemaal onderdelen zijn voor een nieuw gemeen lab. Meneer Krabs, ik moet overgeven. Ja, yes. Zie je wel, hij heeft een gemene riem voor bij die gemene schoenen. Ja, mijn plan is nu bijna volbracht. Zijn plan, hoorde je dat, Hotspot? Hij zei plan. Oh, u moet me niet schudden, meneer Krabs. Oh, mijn liefje, van nu af aan ben jij mijn beste vriend. Dit pensioen is van mij, van mij, van mij. Ja! Oh, dit is het, Knully. Hij heeft een omhelslezer doodsapparaat gebeuren waarmee hij ons gaat bestoken. Nu ik het zelf zie, geloof ik het dus. Ik wist dat u het zou zien, meneer Krop. Krabs, wat doe je in mijn hotelkamer? Geniet maar fijn van je pensioen, Plankton. Van mij zal je geen last meer hebben. Oh, dat geloof ik graag, Krabs. Want op dit moment ben ik bij de krokante krab om jouw recept te stelen. Oh, vast. Ik geloof je direct, oldtimer. En hoe denk je dat te kunnen doen terwijl je helemaal hier in saaistand zit? Omdat ik een Plankton lookalike robot ben. Ik heb je druk. En wat heb ik gemist? Hier, pak aan, Krabs. Krabs, SpongeBob, waarom zijn jullie niet in saaistand? Wij waren hier, Sheldon. De meneer Krabs en SpongeBob die jouw robot helemaal naar saaistand hebben gevolgd, waren eveneens robots. Peppers! Dus dit is hoe ik het zie. Meneer Krabs en Plankton gebruiken ons gewoon in hun domme geheime receptoorlog. Mee eens. Ja, ik bedoel, wat maakt het eigenlijk uit als die gast dat geheime recept steelt? Doe eens volwassen, dat zeg ik ervan. Mee eens. Dus jullie zijn de echte Krabs en SpongeBob. Hier die fles. Hoor ik dan dat je koude knieën hebt? IJsgevrichte Siberische knieschijven? Wat jij nodig hebt is een warme, lange broek. Lange broek? Volgens mij ben ik niet toe aan een lange broek. Onzin. Niemand hoeft rond te lopen met bibbeknieën. Gooi die been in de lucht. Doe mee met de broekentroepen. Wees niet zo boos. Draag een hoos. Tja, ik weet niet. Was het maar waar. Hey. Hoe bevalt de burger u vandaag, meneer? Bent u een engeltje? Nee, gewoon een man. Een man met een lange broek. Ah! Ah!
Je hebt toch geen problemen met je broek, of wel? Dat is het niet, meneer Krabs. Ik denk dat ik niet gemaakt ben voor ober-uber-kelner. Ja, je hebt gelijk. Je bent te goed voor deze tent. Ik wil het liever niet toegeven, maar ik ben de krokante krab ontgroeid. Het is tijd voor mij om door te gaan. Een plek die heet Mannenland. Ah, hey. Gefeliciteerd, geslaagd voor uw vaarbewijs. Wahoo! Weet je, ik heb nog nooit vaarexamen gedaan in een lange broek. Ik doe het! Daar gaat een echte man. Het inparkeren maar proberen. Maar wel langzaam. Oké, een beetje sneller. Nou, volgens mij komt het goed. Ik wilde je laten zakken en laten opsluiten. Maar vanwege die lange broek en al dat bloed dat naar mijn hoofd stijgt, ben je geslaagd. Oh, eindelijk heb ik dat bevaar bewijs! Deuren op slot, ramen vergrendelen, de wereld vergaat! Het spijt me, u mag niet naar binnen. Deze film is te onnozel voor een gecultiveerde gentleman met uw broeklengte. Huisregels. Wat? Alleen toegankelijk met kniebroeken? Oh, ik haat deze broek! Volwassen ben, maar ik ben beduvel met deze waardeloze broek! Wat is hier aan de hand? Doe niet zo zielig. Een man in lange broek staat te janken. Meneer Krabs, waarom zit u niet in de bioscoop? Hoe kan ik naar een film kijken als er hier buiten iemand zo staat te snotteren? Oh, meneer Krabs, ik ben nog niet toe aan een lange broek. Ik wil mijn korte broek terug. Maar dat gaat niet, want deze zit aan me vast. Oh, in Mossel's naam. Sorry voor je benen, jochie. Ah, dat geeft niks, hoor. Ik ben een spons, weet u nog wel? Dat is goed. Dan wil ik dat je morgenochtend weer achter de gril staat. En als jij je daar dan wat volwassener voelt, dan zet je die gril maar gewoon buiten. Klinkt goed. En ik kom varend naar mijn werk. Wacht eens even. Dat gaat niet door. Niet met die korte broek. Ik weet niet waar dat allemaal over ging. Maar ik ben blij dat het voorbij is. Ik kan niet geloven dat ik me heb laten overhalen. Oh, kom op, meneer Octo. Catering is een prima manier om een paar extra centjes te verdienen. En voor mij een heleboel. Ah! Heb jij misschien een idee? Zo goed. Perfect. En nu opschieten. Want al die kinderen moeten eten. Ze lijken allemaal zo vol met bacteriën. Ja, natuurlijk zitten ze daar vol mee. Het zijn kinderen. Waarom denk je dat ik zo'n fijn latex bodysuit aan heb? Oké. Ik ga erop af. Krabberger, krabberger. Zo besmet je al mijn eten. Neem er één. Ik ben besmet. Hoi kinderen, ik ben het. Betaal jou niet om verstoppertje te spelen. Die kinderen willen geëntertained worden. Kom naar beneden.
Ik wil een ballondiertje hebben. Ja. Wat is het? Een rots. Wow. Oké, jarige Job. Sla maar hard op die piñata, knul. Oh, niet op die lieve ouwe, meneer Krabs. Het is de piñata die je moet slaan, knul. Messages! Zie ik er soms uit als een piñata, knullie? Ja, grijp hem! Schoen uit voordat je gaat springen. We moeten hier wegwezen. Die kids zijn vreselijk. Ze kosten me de kop. Misschien is dat niet zo'n slecht idee, meneer Krabs. Ik wil mijn verjaardagstaart. Kom op, mannen. Betaal je. Iedereen gelukkig maken met mijn notenkaas geeft me een heel warm gevoel van binnen. Eerlijk gezegd is de vraag zo groot dat ik een manier heb gevonden om de productie te verhogen. SpongeBob schept steeds alle eikeltjes op de lopende band. Daarna gaan ze de buizen in. En daarna verander ik ze in notenkaas. Sandy, volgens het boek van Shalmon mogen we de natuur niet dwingen om ons meer te geven dan ze aan kan. Maak je geen zorgen over mijn boom, SpongeBob. Maak je zorgen over die groep notenkaas-fans buiten. Wij willen notenkaas! Wij willen notenkaas! We hebben nog veel meer eikeltjes nodig voor iedereen. Oh, Sandy's boom ziet er niet zo goed uit. Volgens mij kan die het niet lang meer aan, Patrick. Ja, het is net als wat Sandy zei. Dinges, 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 wetenschap. En wie zijn wij om in discussie te gaan? Oh nee, tot zover de nootjes. Geen paniek, laat mij maar. Patrick, we moeten iets doen. Sandy vergeet het ons nooit als we haar boom vernielen. En dan vergeef ik het haar nooit als ze geen notenkraas meer maakt. Alsjeblieft zeg, niet duwen. Ik maak nog meer. Niet vergeten, Sandy is de eekhoorn waar je op kunt rekenen. Oh nee! Wat is hier een eikeltjesnaam aan de hand? Die boom is hartstikke ziek. Maak je geen zorgen. Ik heb al notenkaas gemaakt met de rest van de nootjes. Zijn alle nootjes op? Eikeltje Mina, tijd voor een nieuwe dosis kunstmest. Sandy, wacht. Volgens mij wil jouw boom dat niet. Die jongen heeft gelijk. Waarom doe jij je boom pijn? Een boom zou jou nooit pijn doen. Rotsplinters. Shalmon! Wacht, jij hebt toch gezegd dat ik met mijn nootjes de mensen moet voeden? Inderdaad, maar om zoveel mensen van één boom te voeden... Ik wil jullie een verhaal vertellen. Lang geleden, voordat er vissen in de zee liepen... scheen er in de hemel een zon... een ster... Hallo! En een maan. Wat krijgen we? Overdag speelde de ster samen met de zon... en 's nachts speelde de ster met de maan. De ster wilde zijn vrienden niet teleurstellen, maar helaas kon hij in zijn eentje de zon en de maan niet aan. Eindelijk weer rust. Op dat moment kreeg de ster een idee.
Oh nee, deze buurt holt achter. Door zichzelf te vermenigvuldigen was de ster in staat met de zon en de maan te spelen zonder dat hij zelf moe werd. Begrijpen jullie waarom ik dit verhaal vertel? Hallo, wakker geworden. Ik wist niet dat dit een test zou zijn. Oh, ik was zo druk bezig met niemand teleur te stellen dat ik te veel van mijn boom heb gevraagd. En van mijn vrienden. Misschien kun je met meer bomen jouw hele samenleving blijven voeden op een natuurlijke en een duurzame manier. Ik bedoel, alles is al gauw beter dan deze troep. Tje. Dank je, Shalmon. Maar ik ben meer een eekhoorn voor één boom. Ik ga doen wat ik al veel eerder had moeten doen. Die oude meis krijgt van mij nieuwe voedende aarde uit Texas. Nou, mijn werk hier zit erop. Het wordt tijd dat ik terugkeer naar mijn mensen. Mag ik jou wat wijze raad geven? Je moet luisteren naar de aarde en de sterren, want alleen zij kunnen je leiden naar mijn halt op de hoek van Olijf en Overwinning. Meneer, achter de witte lijn blijven graag. Typerend. Er komt geen eind aan. Stop je nou voor de gevangenis? Laat ook maar. Alles is 10 keer beter dan met jou in deze boot zitten. Het gas zit rechts. Jij bent natuurlijk mijn nieuwe vaarinstructeur. Ja, die leerling, dat ben ik. Ik sta ook altijd goed op foto's, zie je niet? Ja, klopt. Ik ben je nieuwe vaarinstructeur. Toppie, moet je zien hoe goed ik met die radio ben. Laatste nieuws. De beruchte crimineel Kleffer Vin Wijting is zojuist uit de gevangenis ontsnapt. Jij bent inderdaad heel goed met die radio. En dan karren zo hard als je kan! Ah, SpongeBob, kom terug! Ik kan niet geloven dat ik dat zei. Kleffe Vin, waar zit je nou, man? Zo laat ben ik toch ook weer niet? Volg die spons. Hey, jij bent Kleffe Vin niet. En jij bent geen chocoladetaart. Nu blank gas. Ja, mevrouw. Graag gericht tot uw dienst. Die ik vond het er wel cool uitzien. Dus niet. Die staat niet. Die duwt achter ons. Rijdt er als een gek. Oh, dat kan ik heel goed. Wow, hij vaart als een waanzinnige. Wie heb hem nog varen geleerd? Brave baby! Je gaat tegen het verkeer in! Draai onmiddellijk om! Ik ben er klaar voor! Ik draai hem om! Nou, jij bent een geweldig instructeur! Wat nu? Doe het! Maar even rustig aan! Dit is je volgende test. Kom maar mee. Chauffeurs die afgeleid worden zijn gevaarlijk. Jij gaat zo de verkoper in die winkel afleiden. Ik begrijp niet wat dit gaat toevoegen aan mijn vaardigheden. Het is abstract denken. Oh, daar heb ik wel eens over gelezen. Welkom. Afleiden met iets abstracts. Oeps. Hey, voor mijn geluiden. Te gek hoor. En wat wordt de volgende les? De dismen zijn de elektronica hut. Oh, jij weet hoe je iemand moet uitdagen. Laat maar die kar! Oh, heb je echt zo'n honger? Ik heb een paar slakkensnoepjes van Gerrit.
gaat. Dit is de politie. Ga aan de kant. Rechtsaf! We moeten rechtsaf! Ah, jij, professor! Zij dank, laat me nooit van mijn leven meer gaan. Het is daar buiten gevaarlijk. Sluip me maar op, voor altijd en eeuwig. Hé, hey, Splinter. Oké, fijn je gekend te hebben, maar je moet weer gaan. Nu. Oké. Toedeloe. Oh, dat gaat zeer doen. Kom op. Oh, dat gaat echt pijn doen. Oh, tartaarsaus, wat een pijn. Rivierbaars, dit is geen doen. Oké, luister. Stuk hout, scherp ding. Je bent niet bang, maar tegen mij kun je niet op. Kijk, een kale zebra met een hoed op. Oké, best. Blijf maar dan. Maar wel helpen krabburgers bakken. Kom, neem op. Patrick? Ja? Oh, Mo, je bent thuis. Ik heb een splinter in mijn duim en... Juist, ja. Ik heb het erg druk vandaag. Maar voor jou heb ik nog wel een gaatje. Fijn, Patrick. Geen probleem. U bent in goede handen, meneer SpongeBob. Goed, laat eens kijken wat het euvel is. Interessant. Patrick. Interessant. Patrick, dat is geen helpen. Oh, het spijt me. Ik wist niet dat jij ook dokter was. Ik niet. Oh, maar je komt er vast zelf van achter met je 12 jaar dokterschool. Maar jij hebt helemaal niet gestudeerd. Dus? Patrick, het spijt me, maar je moet me helpen. Ja, waarom? Je hebt schijnbaar alles onder controle. Help, Patrick. Meneer Krab, stuur me naar huis. Oké, maar ik ben de dokter, Squarepants. Ja, daar is de rakker. Maak je geen zorgen, bakker. Die splinter is er zo uit. Oh, fijn, Patrick. Je bent mijn redder. Hij lijkt toch een beetje te gaan zwellen. Een handje straatvuil zal verlichting brengen. Dat lijkt me niet goed. Mijn dienst zit erop. Bel me morgen maar, als je nog kunt bellen. Was dat? Was wat? Achter je rug. Dat is een pet. Die hoort op je hoofd. Dit is een nette tent. Ik ben er trots op dat ik hier werk. SpongeBob? Ja? Wat moet jij met een derde been? Niks. Interessant. En wat is dat met die splinter waar Octo het steeds over heeft? Oké, Knul, laat maar zien. Kom op, SpongeBob. Het is toch maar een splinter. Ik bedoel, hoe erg kan het? Wees genadig, Neptunus. Oké, rustig blijven. Geen probleem. Probleem opgelost. Ik dacht heel even dat ik je de maand ziektegeld zou moeten gaan betalen. Wat is ziektegeld eigenlijk? Nou ja, dat is het geld dat je krijgt als je thuis zit. Kan ik zomaar geld krijgen als ik thuis zit? Ja, als je maar ziek genoeg bent. Octo?
zo echt niet werken, hoor. Ja, sorry, maar jij had vandaag officiële vrije dag. Weet je, je moet een beetje naar je hart luisteren. Dan herken je je kameraadjes zodra je het ziet. Te groot. Te lelijk. Veel te dom. Hi, SpongeBob. Hi, Patrick. Oh, wat vind je van deze? Maak je nou een geintje? Algen op een steen. Ik wil een dier en geen plant. Nou, laat mij, joh. Er zit niks voor mij bij. Oh, nee, plankton! Dit verbaast me eigenlijk niks. Rustig maar, kereltje. Volgens mij hebben we de winnaar. Oh, wat lief. Hoe ga je hem noemen? Ik vind Spot wel een geschikte naam. En niemand verwacht dan een agressieve bijter. Het wordt Spot. Oké, Spot. Vandaag ga ik je leren wat aanvallen is. Je moet de maatemmer kunnen bewaken. Kijk, Spot, nu ben ik een inbreker. Val aan! Nee, je snapt het niet. Aanvallen! Ik ga omvallen. Help me dan! Ach, laat ook maar. Ik heb helemaal geen waakhond nodig. Er komt hier nooit iemand eten. Ik heb veel meer aan een jachthond. Dit is je prooi. Spot, jij gaat op jacht naar de krabburger. Die wordt heel goed bewaakt. Maar ik heb een plan dat... Wacht! Waar ga je heen? Ik leg iets uit! Ik wil een grote... Wat was dat? Interesseert me niks. Alles zit er halen! Dat is de krabburger! Ongelooflijk! Karen, kijk eens wat Spot heeft gevangen! Fantastisch! Spot verdient een medaille. Hij mag vragen wat hij wil, zelfs de helft van mijn koninkrijk. Bij het laboratorium. Hij heeft liever een krabburger. Foei! Je bent een hele stoute amoebe, stoute amoebe! Ik zal je helaas moeten straffen. Jij blijft maar lekker buiten. Jij blijft hier even zitten tot je je weer kunt gedragen. Minstens 5 minuten. Oh, nee, ik moet sterk zijn. Maar ik kan het niet. Spot, het spijt me. Ik... Er zal wel niemand meer zijn. Beetje erg donker hier. Waar is het lichtknopje? Aha! Nee, ik zit verkeerd. Kijk eens aan. Daar was de goeie. SpongeBob, waar was dat eerste knopje voor? Geen idee. Daar staat kooien open boven. Dat dacht ik al, want de dieren lopen nu los. SpongeBob? Rennen maar. Yep. We zijn ze kwijt, hoor. SpongeBob, voor we in stukken worden gescheurd, wil ik je graag bedanken voor het helpen zoeken naar Spot. Oh, graag gedaan, joh. Hey, over Spot gesproken. Sinds wanneer draag jij een contactlens? Een contactlens? Spot, mijn Neptunus, jij bent het. Je zat al die tijd gewoon vastgeplakt aan mijn horenvlies. Jij kleine stiekem amoebe. Ja. Ah, je bent er weer, Spot. Jammer alleen dat die gissels er ook weer aankomen. Dag, Spot. Dit is voor ons het einde van het strandpad. Spot, nee. Wow. Wow, Spot, nu ben je de held. Hey,
Ik ben er helemaal klaar voor, SpongeBob. Ja, tuurlijk. Je moet je wel even goed insmeren. Ik ga de hele dag naar het strand met mijn beste vriend. Je doet me pijn. Daar gaat niks boven. Een mooi zandkasteel bouwen, hè, makker? En hoe gaat het daar? Alles is kits in Patrick's Koninkrijk. Zeg, maar zoiets kan een koning en zijn onderdanen niet beschermen, hoor. Wacht, laat mij maar helpen. Eerst beginnen we opnieuw. Wat doe je nou, man? Je vernietigt mijn kasteel. Ik probeer te helpen, makker. Ik heb geen hulp nodig. De bouwkundige tekening die u had besteld. Oh, dank u. Hier, dit is voor jou. Oh, laat ik me maar bezighouden met mijn eigen koninkrijk. Ik ga eerst de koningin maken. Om aan uw zijde te staan. Nu staan we, Kiet. Oké, Patrick, als het zo moet... Jij blijft op jouw koninkrijk en ik blijf op het mijne. Ha! SpongeBob is niet de enige die een kasteel kan bouwen. Zo, SpongeBob, probeer dit maar eens te vernietigen. Zo, en nu ga ik eerst een muur bouwen voor het geval koning Zeester gekke ideeën krijgt. Zeg, heer, u staat hier op mijn grondgebied. En? Dat is verboden! Zo, hiermee is de integriteit van onze grenzen weer hersteld. Oh, tiran, jij blijft doorgaan. Oh, wacht jij maar eens even. Even wachten op wie? Zo, we staan kiet. Opnieuw. Oké, Patrick, ik vind het prima. Vanaf nu geen eigendomsverwoestingen meer, oké? Oké, ik begin weer vrolijk opnieuw. Aha! Hierbij stel ik een wapenstilstand voor tussen onze twee koninkrijken. Patrick, door dit historische document te ondertekenen heb je vrede gebracht. SpongeBob, groet u. Zo, dat was dat. Wat maak jij me nou? We hadden iets getekend. Dit verdrag is net zoveel waard als een handje zandkorrels. Oh, is dat zo? Nou, als jij denkt dat je dit kasteel kan innemen, dan zeg ik je... Ga je gang! Ik probeer gewoon aardig te zijn, oké? Laat me hiermee ophouden. Oh nee, jij bent begonnen. Best, wat jij wil. Wat ik wil. Ah. Oh nee. Hallo, en tot ziens. Waar zijn ze nou, hè? Aanschouw deze idioot en de drietal problemen die gaan komen. Excuseer. Zie je wel? Oh, de groenten zijn nog niet gesneden. Konden die sla die tomaten zichzelf maar snijden? Ja, hak me dat moesmaatje! Ik had blijkbaar de groenten toch al gesneden. 37 gram burgers! 37 burgers? Hoe draai ik 37 burgers om? Huh? Heeft
mijn spatel altijd 3 punten gehad? Nee, hij is helemaal geen spatel. Zijn die burgers dan niet waar, SpongeBob? Konden die krabburgers zichzelf maar serveren zodat ik kon blijven bakken? Mijn spatel nog nooit gelukt! Krabby Burger! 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 Ik weet niet hoe je het voor elkaar krijgt, maar ga zo door. Die lui geven hun allerlaatste cent om krabburgers te zien dansen. Kijk eens hoe schattig ze zijn. Een ijsje schijzer! Het is veel te veel. Ik ben nog nooit zo teleurgesteld geweest in mezelf. Oeh, ik ben dolzer. Oh, wat een griezelige romige heerlijkheid. Red ons, SpongeBob. Red ons. Nee, wacht. Oké, nu mag je ons redden. Stop, ijsstroom, stop. Het is allemaal mijn schuld. Oh, SpongeBob, dat zou ik niet willen zeggen. Ah, onze baby. Ik zou jullie nooit meer maken. Oké, SpongeBob, je hebt wel alles verziekt. Geen spons kan zoveel macht aan. Dat zeiden we toch. Dat helpt niet. Maar misschien kan ik wel helpen. Ik geloof dat ik iets heb wat van jou is. Mijn spatel! Maar wat is dit dan? Dat is mijn drietand. Nou, hier is je drietand, want ik hoef hem niet meer. Wow, stop, ik deed niks. Na een lange tijd zonder zijn rechte meester is de drietand wild geworden. Wat een etter. Sorry, het spijt me. Hij zit vast. Stop dat ding. Jij bent een ontzettend stoute drietand. Oh, ik kan niet boos op je blijven. Zo, nu eens kijken of we dit kunnen fixen. Geef me centjes terug. Maar ons maar goed. SpongeBob, jouw spatel is net zo krachtig als mijn drietand. Echt waar? Ha, verre van dat. Maar hij is toch tamelijk vet. Stelling! Eén perfecte krabburger op een brandschoon bord en een brandschone krokante krab. Tjongejonge, wat een heerlijke werk. Hé, meneer Krabs, wilt u iets zeggen? Nou, inderdaad, SpongeBob. 3 woorden. En die klinken niet mooi. Ik ontsla je. Ontsla wat? Ontslagen? Het zit zo. Ik heb wat zitten rekenen. En volgens de laatste cijfertjes kan ik maar liefst een hele euro besparen als ik jouw salaris schrap. Vraag je, dan kan ik ook ontslag krijgen. Ik ben bang van niet, Octo. Jij werkt voor half geld. Oh ja. Nee, het is jammer, Knully. Je blik, je roze jurkje en je krijgt van mij de bijl. Een groot leverancier van langwerpige worstproducten. Ik zou graag werken in uw etablissement. Nou, je lijkt me heel enthousiast. Oké, Knul. Hoe goed ben je? Er is iets niet helemaal goed met deze snack, maar ik weet niet wat het is. Aha. Hey, waar blijven die worsten? Uw worsten!
eerste broodjes. Zou je mij misschien kunnen vertellen wat dit is? Nou, worstenburgers. Zeg, ben jij een halve garen? Wat een smakeloze dingen. De laan uit. Ah, maar meneer Krabs, waarom? Meneer wie? Ik bedoel meneer Sprotdok. Scheer je weg. Zoekt u misschien een kok? Nou en of. Kun jij pizza's bakken? Ik hoop het. Oh, fantastisch. Gefeliciteerd. Aangenomen. Leuk. Tja, het is geen krabburger, maar we gaan er iets van maken. Hey Knul, zijn de pizza's al gaar? Zijn we klaar? Ik heb van het recept iets bijgesteld. Geen probleem. Wat extra ingrediënten kunnen heus geen kwaad. Huh? Wat doe jij nou? Je hebt een onschuldige pizza veranderd in een pizzaburger. Dat eet toch helemaal niemand? Nou, probeer het eerst eens. Ontslagen. Maar dit de krabburgers dan? De krabburgers? Waar denk je wel dat je bent in de krokante krab? De laan uit. En neem die noedelburger maar mee. Die neem ik zeker mee. En ik kom niet terug. Hallo? Dat is raar. Volgens mij werd er op de deur geklopt. Meneer Sprotdok? Gefeliciteerd, SpongeBob. Je krijgt promotie. Maar u heeft me net ontslagen. Ach joh, daar hebben we het niet meer over. Het gaat erom dat mijn klanten gek zijn op jouw kleine broodjes. Dus hup aan het werk. Hey Knul, zal ik je helpen? Pizza Piet? Ja, graag. Meneer Sprotdok heeft me vastgeketend en hij dwingt me voor hem te werken. Met dit spul ga ik je bevrijden. Pizza saus? Eindelijk heb ik die frituurkok te pakken. Laat die spons gaan. De killer krabburger. Hier, je mag hem. Doe me geen pijn. Och, en dan gaan we weer. Ja, wat een ranzige tent, zeg. De krokante krab is behoorlijk afgegleden. Wacht, kom terug. Nou, dat waren mijn laatste klanten. SpongeBob. Octo, wat goed, man. Huh? Octo? Ben bang van wel, SpongeBob. Ja, Octo. Je weet toch dat ik je haat? Ja, ik ook van jou. Nou, ik heb een nog grotere hekel aan foute krabburgers. Kom alsjeblieft terug in onze keuken. Tja, als u het ook goed vindt, meneer Krabs. Oh, Knully, ik had je niet moeten wegsturen. De krokante krab stort in elkaar zonder jou. Kom weer werken, Knul. Ik heb mijn levensverzekering voor Patrick en mij afgesloten en nu kan ons niks meer gebeuren. Ja, en om die levensverzekering te testen, hebben we daar aan de overkant een supergevaarlijke hindernisbaan gebouwd. Wij noemen hem de Sushi Maker. Octo, ik denk dat jij hem harder nodig hebt dan ik. En daarom bied ik jou aan. Mijn levensverzekeringspolis. Okay. Eerlijk gezegd ben je beter af met twee, want je bent nogal een kluns. Beter af met twee? Levensverzekering? Ja, sterretje cirkels. Een vel papier kan echt niet voorkomen dat iemand iets overkomt. Ja, het werkt. Jij bent onaantastbaar. Oh, dat was gewoon toeval. Rijden is moeilijk. Je wordt op magische wijze beschermd. Nou, dat was geluk, stom geluk. En dat zal ik bewijzen ook. Ga daar staan. Zie je wel, Octo? Je bent immuun. Nou kan niks gebeuren. Nee. Jij bent een gietijzeren Octo. Levensverzekering. Levensverzekering. Wauw, het is ongelooflijk.
spannend, maar jullie twee subgenieën hadden blijkbaar toch gelijk. Ik kan niet meer kapot. Ik ben onverwoestbaar. Ik ben onbreekbaar. Kijk maar goed. Hoe gaat het, knulloos? Octo bereidt zich voor op de sushimaker. Waarom zou hij dat doen? Oh, geen paniek, meneer Krabs. Hij heeft een levensverzekering. Er overkomt hem niets. Zo werkt een levensverzekering helemaal niet. Oh, nee? Natuurlijk niet. Bij een levensverzekering krijgt iemand geld als die ander overlijdt. En trouwens, wie krijgt het geld? Tja, even zien. Er staat geen naam op. Hoera! Eugène Krabs. Go, Octo! Ja! Leef of sterven! Liever het laatste. Leef of sterren! Octo, kom eraf! Je bent niet onoverwinnelijk! Levensverzekering is niet wat je denkt! Je had gelijk! Oh, het was inderdaad stom geluk! Nu schreeuw ik ook! Oh, waar hebben die tukjes het nou weer over? Ik kan jullie niet verstaan, dus kom dicht en kijk naar mij! Kom maar af, Octo! Doe dit niet! Hou op met dat verschil! Het schijnt dus dat een levensverzekering een persoon niet beschermt tegen verwondingen. Wat vind je daarvan? Wat vind je daarvan? Octo, hoe heb jij eigenlijk de sushimaker overleefd? Ja, dat komt vast hierdoor. Ik wil vanaf nu geen enkele piep meer horen van jullie totdat we bij het eetcongres zijn. Geen piep. Piep. Nee, geen piep. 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 Klim. Als u nog leeft. Oh, net zoals zij, dank is alles goed. We hebben tenminste genoeg eten terwijl we hier vastzitten. Ja, is... oh, het ging per ongeluk. Ze vielen in mijn mond. Geen paniek, jongens. We kunnen nog steeds het eetcongres winnen. Er is nog geen burger over. We moeten opschieten. De beoordeling begint morgen. En aangezien jullie dit ongeluk hebben veroorzaakt, dragen jullie de caravan. Ja, wij dragen de caravan. Hey, SpongeBob. Je ziet er moe uit. Zal ik de krabburger even bewaken? Dank je, Patrick. Dat zou fijn zijn. Patrick, nee! Jij dacht toch niet dat ik hem op zou eten? Patrick, het spijt me dat ik aan je twijfelde. Ik heb gewoon honger en ik ben moe en ik voel me buitengesloten omdat ik de enige ben die het beste wil. Hé! Hey! Maar ik heb honger! Hallo, Krabs. Ik ben zo vrij geweest om een kluis te bouwen die onze waardevolle burger gaat beveiligen. Meneer Krabs, goed idee hoor. Doe jij hem er maar lekker in. Ik ga wel even weg terwijl je dat doet. Daar zou ze wat een stinkkluis. Oké, komt er nog wat van? Hey! Genoeg geweest. Ik ben jouw baas en ik gebied jou mij die burger te geven. Nee, meneer Krabs, dat doe ik niet. Maar ik geef u wel deze.
Natuurburgers. Kom over, rukkel. Aanvallen, jongens. Het lijkt wel heel sterk op de inhoud van een grasmaaier. Volgens mij heb ik overwegend die tenen. Die noemen wij hier bostomaatjes. Genoeg geweest. De Kraps, denk aan het eetcongres. Je kunt het eetcongres niet winnen als je de hongerdood sterft. Dus geef hier die krabbeuren, Krully. Nee, ik doe dit voor uw eigen bestwil. Ik bescherm jullie tegen jullie zelf. Ja, in dat geval heb ik geen andere keus. Grijp hem! Het eetcongres! Hou hem tegen! Jongens, we zijn er! Honger, honger, honger! We hoeven die burger niet opeten! De Gouden Hoorn des Overvloeds gaat dit jaar naar... Alsjeblieft, proeft u deze verrukkelijke krabburger! Wat is dit? Een late inzending? Die onlogische, onweerstaanbare smaak die ik ooit van mijn leven heb geproefd. De winnaar is de krabburger. Oh, het spijt me, meneer, maar dat is niet de echte krabburger. Zij met die waarheid, Krul. We hebben gewonnen. Oh, man, zijn tandartspraktijken niet leuk? Oh, ze hebben leuke kleurrijke kralen aan draden. Ja. Moet je hem zien gaan? Kom op, SpongeBob. Deze plek is al eng genoeg zonder dat jij je helemaal laat gaan met die kralen. Dat waren de kunstgebitten met een spannend nummer genaamd Dramatische Muziek Prikt. En dan nu de spoken met een doodeng nummer genaamd Griezelig. Patrick Ster, we zijn er nu klaar. Oh, kom op, Patrick. Dat klapt je wel weer op. Ga hier maar zitten. Dokter Mondaan komt er zo meteen. Agnes, zet jij die radio's wat zachter. Ik ben dokter Berge Mondaan. Jij bent vast Patrick Ster. Wat is er aan het handje? Ik zal mijn hand. Ik wil niet weg. Nee, Patrick, zit! Brave jongen! Auw! Laat me maar eens kijken in je mond. Wijd open, alsjeblieft. Ik zie het probleem al. Je vriend hier heeft blijkbaar nog een melktandje. Oh, dat wil ik zien! Oh, kijk! Goed zie, goed zie! Heb ik nog steeds een melktand? Ja, en de pijn komt van je volwassen tand die probeert de melktand uit de weg te nemen. Dat is niet goed. Dat is de natuurlijke weg ervan. Als je snel van de pijn af wil, dan zal ik het melktandje moeten trekken. Jij laat mijn melktand met rust, monster! Patrick, kom terug! Niet gezocht, dat is beter. Oh,
precies, stoute meisjes. Komt eens terug aan de riem. Die wormen zijn misschien weg, maar ik kom niet naar beneden. Patrick, die waren niet van mij. Geloof je dat zelf? Patrick, mag ik je wat laten zien? Wat is dat? Een plakboek van al mijn melktanden. Dat was een goeie. Ik herinner me elke tand. Zelfs nu ze niet langer in mijn mond zitten, hou ik de herinnering aan ze in mijn hart. Ja, ik dacht dat ze in je plakboek zaten. Patrick, denk je ook niet dat jouw melktand al zijn oude vriendjes wil zien op Tandeiland? Luister niet naar hem. Ik heb nog steeds al mijn melktanden. En moet je zien. Oké, SpongeBob, laten we gaan. Ik ben er klaar voor, Doc. Doe maar wat u moet doen. Al klaar. Dat is alles? Dat is alles. Jij mag onder mijn kussen, zodat je naar Tandeiland kan. Mijn lieve jongen. Heb jij ook zo genoeg van het eeuwige stok- en kopspel? Ja. Zeg dan vaarwel tegen saaiheid en hallo tegen Bokkelbrein. Het spannende nieuwe spel dat jou achter het stuur van je eigen brein zet. Het is zo simpel. Klap open die pan, zet de propeller erop en volg het brein van je meters hoog de lucht in. En jij regelt alle actie. Bestel je Bokkelbrein vandaag en bevrijd je brein. Spijt me van je tv, SpongeBob. Bokkelbrein is nu verkrijgbaar bij Toys R Bikini Broek. Bokkelbrein! Oké, Patrick, ik open die pan van je zodat ik die propeller direct aan je brein kan bevestigen. Stap 1. Oh, ik weet al hoe het moet. En nu moet jij mij doen. Het is tijd om ons brein te bevrijden. Annemootjes, Patrick, ik heb de wereld nog nooit vanuit deze hoek gezien. En de propeller kietelt mijn denkvermogen. Hey, SpongeBob, oogknal. Oogknal! Patrick, geen oogknallen meer, oké? Beter van niet. Van mijn badkamer. De enige plek ter wereld waar ik echt alles kan laten hangen. Hé, hey, waar is Octo? Ik weet zeker dat ik hem net zag. Misschien is hij in de wc gevallen. Ik kijk wel. Octo, ben jij hier? Ben jij hierin gevallen? Octo! Hou op met die serenade, jij sukkel. Dit is mijn vrije dag, dus opzouten. Ja. Gevonden! Ja, dat is het. Hi, Octo. Aliens van Mars. Een invasie. Bokkelbrein is stop!
16 jaar met elkaar uit. Dus ik hoopte oprecht dat vandaag misschien eindelijk de dag zou zijn dat... Ja, Eugène? Ik een klein kusje kon stelen. Oh, Eugène, ik dacht dat je het nooit zou vragen. Kom hier. Wat een vrouw, zeg! Oh, Eugène. Hey, kijk dan toch eens naar mijn neus. Je gaat hem verkleinen of ik stap naar de rechter. Weet je het zeker? Ja. Wil je weer lelijk zijn? Fix mijn neus. Hoe fix je die neus? Houd de fles ondersteboven. Misschien maakt hij hem dan kleiner. Patrick, dat is briljant! Oh, wacht, stop. Oh. Lukt niet. Het moet lukken. Ik zorg eerst even voor wat balans. Dus een groot hoofd. Maar nu is zijn lichaam te klein. Klopt. Wacht maar. Armen tekort. Benen tekort. Nog één arm. Voeten ook. Tanden. Zijn navel. Perfect. Dit is Octo niet. Jo! Hij inkt! Ja, sorry dat ik inktvis ben. Wat gebeurt er? Oké! Hoe zie ik er nu uit? Weet ik, als een eng monster. Als een reus! Een reuzenmonster! Maar ik wil helemaal geen reuzenmonster zijn. Wat moet ik nou doen? Heel simpel. We gaan reuzentikkertje doen. Ja, jij pakt ons. En wij rennen weg en schreeuwen pak ons! Probeer ons maar te pakken, reuzenokto! Mam, kom terug, jij! Wat is dit leuk, hè? Vet cool, we moeten dit veel vaker doen! Je bent een super toneelspeler, Octo. Kijk nou, je zweet helemaal, je bent woedend en de hele stad ligt aan je voeten. Hij is groot voor bikinibrood. Oogballen verwijderen en gebruiken als hele grote basketballen. Ja, oogballen! Misschien is het een lief monster, net als je in sprookjes ziet. Oh ja, dat gaat natuurlijk ook. Nou, monster. Oh, anemootjes, ja! Octo is het liefste monster van de zee. Ja, Octo. Vertel ze maar eens van al die keren dat je me niet in het gezicht sloeg. En niet langer schopte dan nodig was. Oh, kom dicht, sukkel. Oh, die kleine moet straks huilen. Ja, hij is helemaal niet zo lief. Pak dat beest, mensen! Best lief, laat mij dus nu maar met rust. Oh ja, bewijs het maar. Ja, ben je lief genoeg om... Mij te complimenteren met mijn kapsel? Ja, best, van mijn baard. Dank je. Deze welpjes zonder je teennagels te laten slapen. Mij neer te zetten op een bergtop. Mijn windmolen te laten draaien. Mijn huiswerk te doen. Zonder te stoffen. Mijn slak te voeren. Wauw, nou deze reus is inderdaad een lieverd. Hij heeft mijn oma zelfs leren lezen. Hij heeft mij geholpen met het opzetten van een eigen zeppelinmaatschappij. Hij heeft mij laatst een... Zo! Wauw, gezondheid. Gezondheid. Wat? Hij vergeet proost
te zeggen. Grijp hem! Oh, waar is hij gebleven? Huh? Is dat onze man? Ik ben een brievenbus. Oh, hij zit vast daar bij het meer. We gaan hem door! Yes! Yes! Bedankt, brievenbus! Wat schitterend. Een hele goede ijsjesdag, meneer. Ja, het is een goede dag voor ijsjes. En welke gaat het worden? Ik wil uw allerbeste ijs voor mijn allerbeste maat, SpongeBob. Uitstekende keus, meneer. Eenmaal hemelsparadijs. Komt eraan. SpongeBob vindt het vast niet erg als ik een klein hapje neem. Deze bon is niet meer geldig. Hij is 2 jaar geleden verlopen, sorry. Die nemen we niet aan. Geen ijsje voor SpongeBob? Nee. Ik eis dat u mij gratis kortens wel aan heeft. Miserabel wezen. Ik ben miserabel. Jij nare waardeloze schoenzak. Hey, vind jij niet dat je een beetje te ver gaat? Ik vind van niet. Moet je hem zien. Ja, ik zeg niks. Ga zo door en doe nog een schepje bovenop. Luister, maatje. Er is 1 persoon die die bon van jou wel aanneemt. De eigenaar van deze winkel. De ijsjeskoning zelf. De ijsjeskoning? Oh ja, hij woont daarboven in dat kasteel. Wow. Wil je een kontje? Ja, wil je dat doen? De grote verdelger? Nee, ik ben de grote vergelder niet. Ik ben hier om mijn bon voor een gratis ijsje in te leveren. Het is voor mijn beste vriend, maar hij is verlopen. Ze zijn allemaal verlopen omdat ik niet weet in welk jaar we zitten. Ik weet helemaal nergens wat vanaf. Ben jij slim of dom? Appels? Geniaal! Laat me je hoofd eens zien. Ik voel je hersenen niet. Die zitten vandaag in mijn been. Bij mij ook. High five. Geheime handdruk. Perfect. Jij weet ook niet hoe je die geheime handdruk moet doen. Hé, hey, ik weet niet hoe je heet. Hé, je hebt gelijk. Deze is misschien nog wel geldig als ik naar de kleine lettertjes kijk. Ik heb mijn leesogen niet bij me. Probeer deze maar eens. Daar staat garbledygook. Maar als je het omdraait, staat er... Oké, Dilabram. Een koninklijke uitdaging. Jouw butterscotchstijl is strak. Minder vet. Maar je gaat niet winnen van mijn brownie-stukjes. Jij zal willen dat je horentje een bakje was als ik slagroom van je maak. Ze zeiden dat je bollen had, maar jij ijs is soft. Jij hebt duidelijk de oude kunst van falen gestudeerd. Neem nu mijn bollen aan. Denk na, regenboog hagelslag.
Simon, jij hebt talent en jij bent heldhaftig. Ik neem je kortingsbon aan. Een gratis horeca voor jou. Iedereen is blijkbaar dol op de krabburger. Sommigen hebben hem al omgedoopt in de SpongeBob-burger. Wat? Dat is belachelijk. Het is al jaren de krabburger. Een SpongeBob-burger gaat. Misschien moet u de naam van deze tent veranderen van de krokante krab in SpongeBob Vlees. Hey, dat is een uitstekend idee. SpongeBob Vlees, SpongeBob Vlees, SpongeBob Vlees, SpongeBob Vlees. Oh nee. Krokante krab, krokante krab, krokante krab, krokante krab. Kom maar mensen, krokante krab, krokante krab. SpongeBob Vlees. Duidelijk, zonder SpongeBob bent u nergens. Dat is niet waar. Ik ben de ontwerper van de SpongeBob. Ik bedoel de krabberger. Wij gaan nu naar SpongeBob Vlees. Oké, meneer Krabs. Als u denkt dat de krokante krab behekst is en ontspookt moet worden, dan blijf ik wel een tijdje weg. Spoken? Geloof jij dan niet in spoken? Nou, geef het maar toe. U bent jaloers op SpongeBob. Natuurlijk niet. Maar van nu af aan ga ik de krabburgers schillen. Krabburgers! Naar mij vernoemd, meneer Krabberg. Ik ben blijkbaar gewend aan krabburgers in grote hoeveelheden. Heb je nog een paar van die verrukkelijke burgers? Ik heb 2 monden op mijn gezicht getekend, zodat ik de 3 tegelijk kan eten. Oké, jongens, doe maar alsof je thuis bent. Verse burgers komen eraan. Wat is hier aan de hand? Meow, meow, meow. Nou. Oh, hallo meneer Krabs. U kunt bij Gerrit bestellen, hoor. En leg het geld maar ergens neer. Ik heb er gewoon geen plaats meer voor. Ik heb zelfs geen tijd om het te tellen. Oh. Hier, neem maar. Overgelukkig. Sorry, maar de servetten zijn op. Ik heb alleen nog briefjes van 100. Jij verdient een eigen plek. Meneer Krabs, niet weggaan. Ik heb u nodig. Waar heb jij mij nou voor nodig? Je hebt alles al. Een magische hand van koken, een heleboel klantjes, centjes. Maar ik heb geen baas. Iemand die met alle eer gaat strijken. En de centjes. Ja, volgens mij kan ik best een beetje bazen. Hoe klinkt 99% voor mij en 1% voor jou? Oh, dat is wel heel vrijgevig. Bent u de eigenaar van dit etablissement? Ja, 99% van SpongeBob's Place is van mij, dus dat kan ik wel zeggen, ja. Maar u moet gewoon in de rij als u iets wil bestellen. Ik heb een bestelling voor u. Een order om uw restaurant te sluiten. Het is tegen de regels om eten vanuit een ananas te verkopen. Zeg, Andy, je moet echt die burgers proberen. Ze zijn heerlijk. Karel, dit is wel smokkelwaar. Jij bent niet de baas over mij. Jawel, ik ben absoluut wel de baas over jou. Oh, wat is er aan de hand? We moeten de zaak sluiten. Ja, ik zeg geen pretjes zonder kadetjes. Weet je, ik heb eens goed nagedacht. Jij bent een groot deel van deze tent, Krullo. Dus vind ik dat ik de naam met jou moet delen. Kijk maar eens goed, Krul. Ik snap het niet, meneer Krabs. Hij is hetzelfde. Nou, klim eens naar boven. Bekijk het van dichtbij. Waar? Onder de woorden krokante krab. De krokante krab.
SpongeBob's Place. Oh, meneer Krabs, u bent de beste!